De R is gestegen. Aantal besmettingen stijgt dagelijks en ook aantal COVID-doden die is aan de stijgende kant. Moeten wij ons ernstig zorgen maken? Zullen er wederom nieuwe COVID-maatregelen getroffen worden? Strenge maatregelen in deze. Dat vroegen wij aan Volksgezondheidsminister Amar Ramadien bij de Nationale Assemblée, die als volgt inging op de vragen. Ernstig zorgen zou ik niet zeggen, ik wil sommigen wel zorgen maken. Elke stijging van infecties en een stijging van onze R. U weet dat die R is het reproductiegetal. Dat geeft aan hoeveel mensen in staat besmet kunnen raken bij een aantal personen. En die R is weer na weken gestegen. We waren een hele poos onder de 1. Zodra de R onder 1 is, betekent dat we een daling kunnen verwachten van getallen. Dat hebben we ook gezien. Maar reeds 2 weken ongeveer is die R aan het stijgen. En die R is nu 1,26. Hetgeen betekent als we 10 nieuwe gevallen hebben, dan kunnen er die 10 nieuwe gevallen kunnen nog 12 besmettingen voor zorgen. Dus er is reden tot bezorgdheid. Onze ziekenhuisopnames en IC-bezetting is weliswaar minder, maar het ligt in de lijn der verwachting dat het aantal gevallen eventueel weer zal gaan stijgen. En vandaar dat ik gisteren mijn outbreak management team heb gevraagd om weer in vergadering te gaan, om ons van advies te voorzien op welk moment de overheid weer in actie moet komen, om het zo te noemen. Omdat wij niet gaan kunnen toestaan een 4e golf van COVID. Dus ik ben wat dat betreft heel erg oplettend. En het outbreak management team heeft mij al aangegeven dat ze heel spoedig in bijeenkomen om te brainstormen over de situatie met betrekking tot COVID-19. Maar het is inderdaad niet uitgesloten dat wij in het kader van beheersing van die COVID-19 situatie eigenlijk wel de nodige maatregelen zullen moeten treffen om verdere verspreiding tegen te gaan. Een voorlopige conclusie, dus minister, hoe hebben we weer de stijging gehad? Kijk, door de versoepeling? Dat is 1. De versoepeling leidt zeker tot meer beweging, meer activiteit in die samenleving. En we blijven hameren elke keer bij versoepeling op je te houden aan die maatregelen. Zoveel mogelijk die preventiemaatregelen achternemen. En het is niet veel gevraagd. Een mondkapje opdoen in aanwezigheid van anderen. Handen wassen op tijd, afstand houden. En bij klachten zo snel mogelijk gaan testen. Al deze zaken gaan leiden tot het vroegtijdig identificeren, maar ook het voorkomen van besmettingen. Dus die adviezen blijven gelden. Alleen zie je, het is overal in de wereld zo. Zodra je mensen meer vrijheid geeft, zodra de mensen weer eigenlijk teruggaan naar hun normale activiteiten, dan krijg je ook weer onverantwoord gedrag. En niet bij ieder, maar er zijn wel enkelen die zeker die maatregelen achterwege laten. Maar ook sectoren moeten het goede voorbeeld geven. We hebben heel hard onderhandeld met sectoren om weer die vrijheid te geven. Ik neem casino's, de horeca, noem het maar op. Ook kerken. Toch? Waarbij wij de mensen weer zeggen van ga vaccineren. Want hoe hoger je vaccinatiegraad, hoe minder besmettingen. Maar dan komt er een variant erbij waarmee je ook rekening moet houden. En nu blijkt ook inderdaad dat het variant zich ook kan passeren tussen gevaccineerden. Dus er zijn ontwikkelingen waar je als overheid rekening mee moet houden. Je kan natuurlijk weer die hele maatschappij niet op slot gooien. Dat zul je ook niet zomaar kunnen doen. Maar de situatie is voor de zorg wel zo dat als we stijgingen gaan merken in ziekenhuisopnames of noem het maar op in de IC, dat wij de nodige beheersmaatregelen gaan moeten treffen. En dat willen we doen zo min mogelijk, maar wel zo effectief mogelijk. En wanneer mogen we dat verwachten? Dus als we we hebben ook het COVID-cluster team van ministers. Ook daar voeren we al wat discussie hierover. Ik heb slechts de enige boodschap aan de samenleving is, laat je testen als je klachten hebt. We hebben nog steeds mensen
En ik zeg het weer hier, we hebben nog steeds mensen die 4-5 dagen met griepklachten gewoon thuis blijven of gewoon naar de winkel gaan. Het onderschat het niet. Elke klacht die lijkt op COVID-19 en dan moet je gewoon denken aan een simpele griepklacht, griepsymptomen, hoesten erbij misschien, hoeft niet altijd, is een suspect COVID-19. De suspect is verdenking op COVID-19. En zolang je niet hebt getest en je hebt symptomen en je hebt niet getest, kan je niet zeggen als het COVID-19 is. Dus je moet gaan testen, want het is belangrijk dat wanneer je COVID-19 hebt vanwege die besmettelijkheid, dat je je zo snel mogelijk isoleert van de rest. Van je werk, van de rest, want het gebeurt nog steeds, nog net in het parlement weer, de kwestie van scholen, bij onderwijzers en leerkrachten. We moeten onze kinderen op het onderwijsproces ook opgestart. Maar dan verwacht je tenminste van die groep onderwijzers dat ze zich zoveel mogelijk laten vaccineren. En als ze ziek zijn, dat ze ook rekening houden met het feit dat ze mogelijk besmet kunnen zijn. En het virus zo ook kunnen overdragen naar kinderen. Dus het is heel belangrijk dat we met z'n allen onze eigen verantwoordelijkheid tot ons nemen. En elke individuele verantwoordelijkheid zorgt uiteindelijk voor een maatschappelijke verantwoordelijkheid. Het proces van vaccineren, minister, hoe verloopt dat? Dat loopt. We hebben u merkt dat sinds februari vaccineren we. We hebben intussen, net keek ik nog naar de cijfers. Als we kijken naar de doelgroep, dat is 18 plus, hebben we al 45% gevaccineerd. Minimaal 1 dosis. 2 doses is denk ik iets van 21%. En volledig gevaccineerden, als we kijken naar de doelgroep populatie, dan is dat al 21 zei ik, ja. En als we kijken naar de totale populatie is dat denk ik 15,11%. Dus we merken een langzame afvlakking. Het lijkt erop alsof de groep die zich echt wilde laten vaccineren, reeds is gaan vaccineren. Nu hebben we nog de groep die twijfelt. We krijgen morgen binnen de donatie van Amerika via de CARVA. Dat is Pfizer. Veel mensen hebben ook gewacht op Pfizer. Ik kan de samenleving garanderen dat wij primair een Pfizer-vaccin gaan gebruiken voor onze jongere generatie, jongere groep. Populatie dat is 12 jaar en boven. Maar ook anderen gaan gevaccineerd kunnen worden. Dus mensen hoeven niet bang te zijn. Iedereen gaat met het Pfizer-vaccin gevaccineerd kunnen worden. Zolang je dat wilt. Als je wil vaccineren zijn we al lang blij. Kom en doe je bijdrage door te vaccineren. Om die samenleving ook extra te beschermen. Maar Pfizer gaat ook ertoe leiden dat er weer een aantal mensen gaan vaccineren. We hebben Sinopharm, Pfizer vanaf morgen. Zondag hebben we een soft launch voor Pfizer in KKF. Voordat hij dat kan verslaan, ook voor de samenleving. Moderna, dat vaccineren we voornamelijk zwangeren mee. Ook bij de zwangeren zien we nog weinig bereidheid. Terwijl de zwangeren door de WHO geclassificeerd zijn als een high-risk groep. We hebben zelfs denk ik, een paar zwangeren hier gehad in Suriname. Die zijn komen te overlijden. Kind is misschien, heeft het overleefd. Op bepaalde gevallen niet. Maar de moeder is komen te overlijden. Heel jammer, omdat het ook bewezen is dat vaccineren bij zwangeren de nodige bescherming biedt. Dus als u in verwachting bent, u bent zwanger, lang gekoesterde wens om moeder te worden of vader of ouders. Er is mogelijkheid om u te beschermen. Bij het Landshospitaal vaccineren we met Moderna. En tot nu toe zijn weinig mensen gekomen. Maar het is wel belangrijk dat mensen begrijpen dat je je moet laten vaccineren. Dus hebben we ook Sinopharm uit de Chinese donatie en AstraZeneca. Dus we hebben nu denk ik 3 tot 4 merken waarmee wij bezig zijn te vaccineren. We praten en de steun uit Nederland komt. En we zijn nog bezig te kijken naar andere merken waarvoor wij nog kunnen gaan lobbyen. Maar de bedoeling is, meneer Ganesh, dat de samenleving beseft dat COVID-19 gaat blijven bestaan. En precies zoals je je laat inenten tegen andere ziekten, zoals mazelen, gele koorts en noem het maar op, kinkhoest. Precies zo ga je voor COVID-19 je ook moeten laten inenten. En het is nu nog niet duidelijk hoeveel prikjes we gaan moeten nemen. Voor nu is het 2. Na een jaar of 2 zullen we blijken, zal blijken als het noodzakelijk moet zijn om meerdere keren per jaar of meerdere prikjes te nemen in je leven. Maar het is nog eenmaal zo.
we willen allemaal leven. We willen allemaal overleven. En wil je overleven, moet je je aanpassen aan de natuur. En als je zegt van nee, ik laat het over aan de natuur, dan heeft COVID al bewezen hoeveel miljoen mensen eigenlijk het heeft opgeofferd. En de priklocaties, minister, voor wat betreft de 12, 18-jarigen, zullen zij naar de priklocaties moeten gaan of gaan jullie naar de scholen? Het NCT is bezig, het Nationaal Coördinatieteam. We hebben een soft launch en dan willen we maandag starten. De bedoeling is inderdaad weer kinderen bereiken, zodat de scholen hele goede plekken zijn. Vooralsnog gaan we op één plek beginnen. En de mensen worden nu getraind, KKF, de mensen die gaan vaccineren met Pfizer. Het is even nodig, een weekje of zo, om op één plaats alles te doen. En daarna gaan we met een mobiele unit de deur uit en kijken waar wij zoveel mogelijk kinderen. Ik wil ouders adviseren. Ik heb ook een kind, maar ik wil ouders ook adviseren. Weet je, we zeggen vaak voor mijn kind alles. Voor mijn kind zal ik alles doen, ook al doe ik mezelf tekort. Maar ook dit moet je zien als alles. En alles in de zin van bescherming. Want het materiële kan iedereen kopen. Op een moment kan je het materiële zo vervangen. Kleren, schoenen, noem het maar op. Maar het leven van je kind is heel erg belangrijk. En wil je ook zien dat je kind beschermd is? We zien in Amerika nu bijvoorbeeld een 500% toename in opnames bij kinderen. Door Delta. Willen we dat hier hebben voor onze kinderen? Nee, want nu kunnen we ons kind laten vaccineren. We kunnen ons kind laten beschermen. En ik hoop dat de ouders bereid zijn om ook hun kind te laten vaccineren tegen deze genadeloze ziekte. U weet het, minister, er is heel wat gezegd, heel wat negatieve reacties nadat bekend werd een derde prik met Sinopharm vanwege de tekorten naalden. Hoe zit het nu daarmee? We hebben als overheid, als ministerie gevraagd aan onze technische mensen, onze deskundigen. Dat advies komt niet van de minister. We hebben de technische commissies gevraagd om een advies. En intussen hebben we dat advies ook uitgevoerd. De mensen die op 12 of 13 juli zijn geprikt, die hebben dus de optie gehad om zich weer te laten inenten met een derde prik. En de meeste mensen gaan dat wel nemen, zoals ik heb begrepen. Dus ik ben blij daarom. Maar we moeten proberen om dit soort van onderschatten van bepaalde zaken moeten we elimineren. We moeten dat nooit meer hebben in Suriname. Dus nogmaals, het is heel belangrijk dat wij de systemen zodanig in place hebben dat we errors of foutieve handelingen moeten voorkomen. En ik ben blij dat, ik zag nu bijvoorbeeld in Dubai en China, zijn al goedgekeurd Sinopharm voor 3-jarigen en boven. Dus dat is een nieuwe ontwikkeling. Wij wachten rustig af. We kijken wat de ontwikkelingen zijn in de rest van de wereld. En zodra het zover is, ik weet, wij kijken naar de WHO. Zodra het zover is, gaan we dat ook willen toepassen hier. Dus dat zijn de laatste ontwikkelingen. Maar nogmaals, ik heb mijn bezorgdheid geuit in een actualiteitenprogramma over met name de terrassen. En ik ga het hier ook zeggen. We hebben een lockdown, we hebben uitgaansverbod met Nigenis om 9 uur. En we hebben goed overleg met de sectoren besproken dat een uur van tevoren alles gesloten moet zijn. De supermarkten, maar ook de casino's, de terrassen en andere zaken. Wat ik merk, heel verontrustend, men is gewoon op straat. Terrassen houden zich niet aan de regels. Ik vraag mij af, waar willen wij zelf naartoe gaan? Gaan we om onze eigen belang? Om onze belangen van het in stand houden van ons bedrijf? Zover om de regels die heersen in het land te overtreden. Ik zou oproepen hierbij nogmaals, laten we met z'n allen proberen een gemeenschappelijke inspanning om te voorkomen dat wij weer in een vierde golf terechtkomen. Wat nog ergere vernietiging zou betekenen voor onze zorg, voor onze zorgpersoneel, voor zieke mensen die ook andere zorg dan COVID-19 nodig hebben. Mensen hebben al een jaar hun operatie moeten uitstellen. Simpele oogoperaties, simpele knieoperaties kunnen niet meer plaatsvinden vanwege die druk op die zorg door COVID. Maar we willen allemaal hebben dat de zorg optimaal draait. Maar we moeten ook beseffen dat die verantwoordelijkheid ook een beetje bij ons is. Eigenlijk de grootste verantwoordelijkheid ligt bij het individu zelf. Dus als elke individu zijn of haar verantwoordelijkheid neemt
dan is die gemeenschap heeft er ook baat bij. Dus van deze plaats roep ik op, niet alleen mensen, maar ook sectoren die gebundeld zijn. U weet het, meneer Ganesh, persconferenties van sectoren die ons dreigen naar de rechter te gaan stappen als we de sectoren niet openstellen. Stellen we die sectoren open met afspraken, dan zie je diezelfde mensen weer, dezelfde bedrijven weer, steeds weer in de fout gaan. Door te zeggen, en ik noem geen namen, maar u kunt zo vanavond, meneer Ganesh, rijden. Rijdt u langs de terrassen, zet u de tijd op die camera en filmt u voor ons wat de mensen doen. En dan zal de samenleving zelf zien wie verantwoordelijk is voor het uitbreken van nieuwe golven. Wij als overheid proberen, de politie doet zijn best, hier en daar feestjes optreden, ingrijpen, feesten, huwelijken. Nogmaals, we doen ons best, maar we kunnen ook niet overal tegelijk zijn. We verwachten tenminste de verantwoordelijkheid en het besef van die sectoren dat ook hun een bijdrage moeten leveren. Het uitgangsverbod staat 5 uur of 6 uur. Je mag vanaf dat moment open, van 6 tot 8 uur in de avond. Het is langer dan 14 uren. Kunt uw bedrijf wel draaien. Dat deed u vroeger al. Dus nogmaals, wat is het probleem om ook daaraan een beetje medewerking te verlenen? Nogmaals, ik maak me zorgen daarover, over die ontwikkeling. Want het zullen dit soort van kleine gebeurtenissen zijn die over het land verspreid zijn, waar je weer infecties gaat hebben. En wij kunnen ons dat nog niet permitteren met onze vaccinatiegraad. Minister, tot slot. We hebben gisteren een Surinaams bedrijf, de directeur van het Surinaams bedrijf, geïnterviewd, CMSI. En zij zijn in staat om zowel de software als hardware voor wat betreft de digitale COVID-pasjes te leveren voor Suriname. Hoe denkt u zelf hierover? Het is een mooi initiatief. Ik moet u wel zeggen dat als dit bedrijf echt geïnteresseerd zou zijn, dat ze in contact kunnen treden met het ministerie. Maar wij hebben eigenlijk al een commissie, een groep, die samen met IGOV en met de ICT-associatie, maar ook PAHO en anderen, aan het voorbereiden zijn de implementatie van het DHIS2-systeem. Dat is een digitale health information system, waarbij wij de COVID-vaccinatiegegevens van mensen laten opnemen. En die gekoppeld gaat worden aan internationale systemen, maar ook lokale systemen. Dus we krijgen een digitale COVID-paspoort. Maar natuurlijk is er altijd ruimte voor bedrijven om mee te doen, om mee te denken, mee na te denken, omdat het ook fraudebestendig moet zijn. Dus als er ervaring bestaat op dit gebied, we kijken altijd ernaar. Maar we zijn eigenlijk wel al bezig met dat gedeelte.